Een UFO is een Unidentified Flying Object, een onbekend vliegend object. Het is dus niet zomaar hetzelfde als een ruimteschip, want eigenlijk is elk vliegend object dat we niet kennen een UFO. Een van de bekendste UFO-verhalen komt uit 1947. Toen zag de Amerikaanse piloot Kenneth Arnold tijdens het vliegen plots 9 schijven in de Een heel simpele verklaring. Het was een drone, een ster of soms zelfs gewoon een ballon. Dit jaar waren er al bijna 300 meldingen. Maar dat heeft alles te maken met een reeks satellieten van Elon Musk. In april en maart passeerde die over ons land en dat zag er heel speciaal uit. Vaak hebben UFO's dus niks te maken met ruimteschepen of aliens, maar toch bestaan er allerlei theorieën. In de VS staat er een geheime basis van het leger waar niemand binnen mag. Het is net omdat de regering er zo geheimzinnig over doet, dat veel mensen ervan overtuigd zijn dat er aliens gevangen zitten. Maar UFO-kenners zeggen dat we daar niet te veel van moeten geloven. Hallo, de video heb je al bekeken? Dikke merci en nu de video nog liken. Ja, daar beneden zo. Ja, en hier vind je nog veel meer video's. Abonneer je snel op ons kanaal om niets van Karrewiet te missen.